Goeiedag iedereen op een nieuwe Street View in Hulst, evenwel buiten de stad. Even kijken hier, dus de afstand 11 kilometer van Hulst en 2 kilometer van Walshoorde. Natuurlijk, Walshoorde hangt ook af van de gemeente Hulst. Dus nu volgt de Street View Walshoorden, Zonnepark, Polder, Waterzanden en Hulst aan Zee. Ja, hier is het een bijzonder rustige locatie. Er is nu wel wat mist. Ja, wel nog even hier die mooie herfstbeelden. Hier aankomst Walshoorden. Dus Walshoorden heeft ook zijn hub, hier meer bepaald aan de linkerkant. Dus ook de mogelijkheid op aanvraag naar hier te reizen zal van dit punt rechtstreeks naar Hulst. Dus die locatie hier, ja, 13 kilometer van Hulst en dan Waterzanden kan je spreken over 16 kilometer. Hier heb je ook die algemene stilte.
Locatie van het klein strand. Dus de Westerschelde, aansluiting naar de haven van Antwerpen. De andere kant richting Noordzee. Ook de aansluiting in Terneuzen voor het kanaal Gent-Terneuzen. Hier is het wel redelijk modern uitgerust, zelf verlichting van die handvaten. En dan ook bijzonder mooi die uitkijkpost daar. Zo, ik ga nu door naar Waterzande.
zijn waarschijnlijk wel tijdelijke borden, hè, want ik zeg op de avond ga je er weinig van zien. Dus bargoed, fietsen, voetveer, permotor, Answeert, verder, via de linkerkant. En dan permotor, ja, ook dan naar links op een andere locatie. Maar bon, nu ga ik dus door naar Waterzande, de nieuwe woonwijk. Ook interessant om even te zien bij ander weer. Zo, daar is er iemand met de elektrische step. Het is regelmatig in Nederland, maar bon, volgens de wetgeving is het nog niet aangepast zoals in België. Dat had ik al uitleg gegeven. Het is maar een beperkte regeling. Zodat hier nog even, ja, die informatie, kijk, woning, Waterzande, interessant. Voor iemand die hier komt, nog even om meer informatie te krijgen. Ja, ook het infokantoor. En dan bargoed aan de linkerkant. En dan hier ook. Ja, een mooi bord. Ja, ik heb ook verschillende dronevluchten van hier, in bepaalde periodes. Dat is ook wel interessant. Welkom in Waterzande. Ja, in de toekomst, als dat project hier afgewerkt is, kan je dus gewoon doorrijden langs hier. En kom je dan verder de andere kant uit voor de richting van Hulst aan Zee. Dus bereikbaar via de hub. Het is interessant voor iemand die even naar hier wil komen met het openbare vervoer, met de Flixtaxi. Het is hier aanwezig. Hè. Het is gewoon te bestellen 30 minuten vooraf. Kijk nu even het origineel geluid hier. Ja, want het is weekend, geen werkzaamheden nu. Dat is ongelooflijk, de rust hier. Hè. Ook opnieuw het design vind ik ook wel bijzonder mooi. Zo, ik ga nog even verder, dus ja, daar stopt het momenteel wegens de werkzaamheden. Maar nog even langs hier is altijd wel leuk en dan verder naar Hulst aan Zee. Het is eigenlijk wel bijzonder groot. Hè. De werkzaamheden hebben ook plaats in het weekend. Hè. Nu zie ik het hier. Maar bon, hier zou er ook wel een supermarkt kunnen komen. Hè. Ik zeg, met al die appartementen. Zo, de andere kant op. Ja, appartementen en woningen.
Ja, en dan die leuke brievenbussen hier. Hè. Dat vind ik ook iets dat zou mogen standaard worden bij alle woningen. Voor ja, pakketpost. Hè. Want dagelijks zie je toch wel die PostNL, DHL, die pakketten leveren. Je hebt natuurlijk wel van die afhaalautomaten, maar bon, er is ook wel nog redelijk veel die dan terechtkomt, eventueel bij buren en zo. Dus maar dit is toch ook wel een oplossing om je pakketten direct thuis te krijgen. Dus ook nog alles in de bouw, loopt nog verder uit. Zo, nu naar Hulst aan Zee. Dus hier absoluut een locatie dus om een supermarkt te zetten. Met verschillende nutspunten zo, dat zou wel best passen. Momenteel via deze route, maar ik zeg in de toekomst loopt die route gewoon door aan de andere kant. Oh, het is ook wel een feit als je in de ochtend brood wil gaan kopen en zo. Je kan natuurlijk wel naar Kloosterzande gaan, maar bon, het is natuurlijk wel praktisch als je in je eigen woonlocatie vers brood kan gaan halen. Nutsvoorzieningen, dat je niet ver moet lopen. Wie van avontuur houdt, kan alvast met de fiets komen hier. Met de deelfietsen. Ze staan natuurlijk ook in Hulst. Je kan vertrekken uit Hulst, Havenfort, Hulst busstation direct naar hier. Hier de dropzone, zet hem af en een stuk te voet. Hè.
hier ook de hub vlak bij Barhoed. Heb ik ook toegevoegd op Google Maps voor referentiepunt voor mensen die hier willen komen. Hebben dan ook direct de informatie. Hè. Ja, er is hier ook een dienst even ervoor voor het verhuur van fatbikes. Dat is ook wel interessant. Hier even ook de website. Voor wie dat even hier een rit wil maken. Ja, nog even de locatie hier van Barhoed. Dus de openingstijden terug te vinden via de website ook. Hè. Maandag en dinsdag gesloten, de andere dagen is het gewoon open. Ja, er is bijzonder veel volk. En dan hier opnieuw even het beeld op Hulst aan Zee. Populair vanaf april tot einde zomer en ook andere periodes voor te komen fietsen hier te wandelen. Dat is ook wel een leuke locatie. Hè. Dus de route verder kan je naar Terneuzen fietsen. Toch wel schatting toch van 20 kilometer. Ik kan dus de volledige fietstocht doen en dan via Terneuzen terugkeren de andere kant. Je kunt hier ook wel zien aan de wagen, zie je redelijk veel volk die al komt en ook verder op de avond. Ja, ik zie hier toch wel nog iets nieuws. Ja, de reden dat die fietsen even staan hier naar rechts is duidelijk. Ze hebben hier ook een picknicktafel gezet. Mooi, dat is natuurlijk wel gezellig. Bij mooi weer dan even te komen picknicken op de verschillende locaties. Er staan natuurlijk veel picknicktafels in Walsoorde zelf, maar bon, dat is ook wel een goed initiatief. Je hebt hier die parking en dan die afzonderlijke tafels.
En daar, meer bepaald aan de linkerkant, het gebouw is dus voor die verhuring van die fatbikes. Dus interessant, je komt bijvoorbeeld met je wagen of via het openbare vervoer met de hub en dan kan je hier zo'n fatbike huren, even de streek verkennen. Hè. Zo, ik ga nu terug verder langs het fietspad hier van de Zeedijk, naast Waterzanden. U ziet hier fietsers zelf bij dit weer, wat ik zeg. Het is een bijzonder rustige zone, goede fietsverbinding hier en ook die frisse lucht.
Ik ben praktisch in Walsoorden. Dus momenteel is het 4 uur. Het is weekend, maar je ziet dus ook wel de belangstelling hier. Ook mensen die daar op wandelen zijn. En dan ook dit prachtig punt hier. Ik zeg met de picknicktafel natuurlijk voor andere periodes, maar bon, voor de gezelligheid het volledige jaar door hier. Deze locatie in Walsoorden is ook een aanrader. Is op 13 kilometer van Hulst. Dus ook gemakkelijk te bereiken. Vanuit Hulst rechtstreeks de richting op van Kloosterzande. En dan ook het kleine strand hier. Hè. Hier heb je ook een informatiebord, dat had ik nog niet gezien. Walsoorden. Interessant om hier langs te komen. Hè. Voor de liefhebbers zo van al het water, de Westerschelde, de vrachtschepen, de omgeving hier. Daar zijn de mensen even goed geïnstalleerd met bijkomstige stoelen. Gezellig. Zo, ik ga terug door. Dat is hier ook bijzonder mooi uitgerust, met verlichting aan de leuning. Dus aangenaam om zo het pad te volgen naar de zeedijk. Zo de Walsoordenstraat.
Hier ook nog even de hub in beeld. Ik ga even zien welke benaming. Die halte hier heeft. Welkom op de hub. Walsoordenstraat. Ja, logisch hè. Dat is interessant. Momenteel is er geen verkeer. Ik ga even langs hier, want met de vochtigheid en de bladeren moet je ook wel oppassen op gladheid met je fiets. Hè. Zo terug hier in Kloosterzande.
het was ook te zien op de dronevlucht, de beelden van hier, van het Marijkeplein. Dus hier het frietkot, een vaste frietkot vind ik ook nog altijd wel leuk. Hè. Ook wel interessant, het sociaal contact, de gezelligheid. En ik kan rechtstreeks naar hier, dus open van een bepaald uur. Dan daar ook het pinautomaat. En ja, buurtwinkel, maar toch al wel een supermarkt, die Plus hier. Hè. Ook wel een stuk groter dan een gewone buurtwinkel. En ook die shop hier, Heftclub, heb je ook van alles. Postkaarten, zaken voor in huis, dat is ook interessant. En dan ook die afhaalautomaten hier voor pakketpost. Ook aan de rechterkant hier het PostNL-punt. Ja, het zwembad en natuurlijk ook wel ja, de apothekers en andere. En hier bij de apotheker heb je ook een afhaalautomaat. Zelfbediening is ook wel praktisch. Dat is ook de reden dat mensen regelmatig komen uit Vogelwaarde naar hier. Maar in Vogelwaarde heb je dus geen apotheker, afhaalpunt. Hier heb je toch al heel wat meer zaken. En ook op het gebied van horeca zie ik hier. Even zien. Ja, heb je toch ook wel verschillende locaties. Voor snacks en andere zaken. Hè.